Buurman, gaat het goed? Nee, ik heb pijn. Pijn op mijn borst. Oh, is het je hart? Ik weet het niet. Zit de pijn links of rechts? Links. Hoe lang heb je al pijn? 5 minuten of 10 minuten, denk ik. Oh, dat is niet goed. Je moet meteen naar het ziekenhuis. Ik bel 112. Ga maar even zitten. Wie wilt u spreken? Politie, brandweer of ambulance? Ambulance. Blijft u aan de lijn. Ik verbind u door. Meldkamer ambulancedienst. Waar bent u? Kerkstraat 12 in Utrecht. Kunt u dat herhalen? Kerkstraat 12 in Utrecht. Wat is er gebeurd? Mijn buurman heeft last van zijn hart. Hij heeft pijn op zijn borst. Hoe oud is uw buurman? Ongeveer 40? Hoe lang heeft hij al pijn? Ongeveer 10 minuten. Is hij wakker? Oh nee! Ademt hij nog? Ja, gelukkig wel. Kom snel. Oké, de ambulance komt eraan. Ik stel ondertussen nog een paar vragen. Ja, is